Een van het mooiste en schoonste rijstbedrijven in Zuid-Amerika vindt men vlak hier in het district Nikeri te Clarapolder, rijstfabrieken Mangli NV. Sinds de oprichting van ons bedrijf, zo'n 50 jaar terug, is het altijd prioriteit geweest om de beste kwaliteit Surinaamse rijst te leveren, zowel voor de lokale als internationale markt. Door de jaren heen is rijstplanten en verwerken in veel opzichten veranderd en verbeterd. Het is veel meer omvattend dan simpelweg planten, verwerken en distribueren. Vooral met het oog op kwaliteit wordt het gehele proces vanaf het begin tot het eind in alle fasen goed in de gaten gehouden, gecontroleerd en bijgestuurd waar dat nodig is. De velden worden onderhouden met een speciaal apparaat, waardoor wij vooral een beter watermanagement kunnen voeren. Hierdoor wordt de kwaliteit en kwantiteit van het product verhoogd en de natuur zoveel mogelijk gewaarborgd. Door disciplinair ondernemerschap met de combinatie van passie en liefde voor het werk en de natuur vertrouwen wij erop dat wij een gezond en smakelijk product voor u en uw familie produceren. Dat is voor ons de motivatie om het elke dag weer te doen. Een puur Surinaamse onderneming waar wij trots op zijn. Wanneer u Mangli's rijst koopt, eet u echte Surinaamse rijst en ondersteunt u een bedrijf dat milieuvriendelijk, efficiënt, professioneel en kundig is. Dream big, work hard and eat Mangli's rijst. Kabeti, you kabeti bokoide, na budente lap kabeti, de samadisi e seka, alla you kabeti, anga go to tifi toli. You kabeti woko, nago pala kienta ki e sekai, de sekai chafasi ginging, na wan tifi komo tolasi, de sama vu kabeti e seka you te ide silita, na wan nyunyu aiwani, anga wankono si tifi deng, efuso kambia, himovu kabeti e seka you. Da papa money. A money waka go yena ding. Na pe a devi go meke holansi mo fusani dak mnel anga dak flow. Na you mama be tongo njuka e na so sama katongo de takyanga you. Dental lab kabeti van het hogere staat die telefoon ding 40 29 66 even zo 858 3718. Alla you boko kabeti bokoide if swa nyunyu an sefitu nafu Dental Lab Kabeti 40 29 66 even zo tapu 858 3718. Kabeti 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 oi. Uno want Dubai, uno want Stranambaka lek fosi, uno want Mbaka, uno want Dubai, uno want Stranambaka, Strananguwani. Libi kontranga no, libi kohebi no, alibi lai so meni sorgu den na insrana. Wabirwa arkiwalu kuma fi egi programa sanati dena de midoro baka na egi programa na boskopu spesrutu gi potjesi arkibung verwerk in uw verstaan familie. Ja, we bar odi ala sefa uit naar west tot naar zuid te van dipi buskondre, de kode massa de lio, de familie odi herstra mi bar odi tot in ja ver buiten de grenzen van Suriname via www.apenti.sr. Gegroet heel de wereld. Ja, Bergi, Yorku, Paris, ala de man, Doizri, mi bar odi ala de man, isabi toch? Ala de man mi bar odi. En mi loopt voor je men, mi loopt voor je liever een kritiek ook toe, isabi toch? En door dat kritiek aan programma kom maar beter. Shata odi tide omdat tori life taki familie, isabi toch? Volgens mij kom maar fara. Walo ma be bel baka aksimi fafa a nummer fu omionisi pinas ama say sit anu kom broko futu a nummer na access 20560 receive straat nummer 4 schrijf aan nummer je abe van unu of mijn familie of mijn mato abe van unu broko futu specialist omionisi pinas access 20560 no forget it. Dat er ook amputeer aan of voetu, take a kans. Godape. Laatste stop. If disciplinas no man, dan je ataka no man, dat kon niet veel de dan. Na amputeer, ja, bif amputeer. Maar try ja, abon. Oké.
Moro fara familie, if we abouw nieuws voor publiceren of jouw advertentie voor potty, je kan potty op 8888 900 Action News. Je kan potty advertentie daarbij. If we nou acte nieuws op staan, en alleen nieuws weer, je kan ze denken dat we publiceren direct. 8888 900 Action News. Aboom. Oké. Familie, dan ala de wan salas wa lobby wan. In de desap sana bakaya. Me condoleer. En wij zien heel veel sterkte toe. Gecondoleerd mensen. Ala ma salas wa lobby wan. Uno bewanen zo, maar komito zo. Gecondoleerd. Sterkte. Sterkte. Me actie gado fugi ook krakti. Hoepsa den dedisi en te krakti fugo moro fara. Gecondoleerd. Sterkte mensen. Ook toen de wansan sikida atoso en betere kon. We wensen van harte beterschap. Soms na osso idee en betere kon ook toe. Hou je aan de regels met ze. Sapsij ja, sapsij dringen. Nou, dat is ik hier voornamelijk. Vooral handen wassen, goed wassen. Ja? Dan ik kan voorkomen aantal sani. Ja? Normaal no wan siki, maar soms ik kan siki. We wensen van harte beterschap. Dan zou vieren wat vissa. Is dat weer dat feest naar een maat. Trouwens verjaardag, trouwens huwelijk, noem maar op. Baby geboren, is dat toch? Mooi moment, is dat toch? Me feliciteer je, ja? Feest, maar feest naar een mate. If je feesten baga 12 euro, denk aan het geluid, denk aan pokoe. Je want draai voor je knop van amplifier, go morgen naar links, na 12 uur, want de buren die bezig kan, de maïsribi of de studenten studeren dat pokoe kan storen en teekbaar ruim je rommel op. Aboom? Ja, pop. Dat na de sami bewan judor even, maar melle you taki in een programma die zie, ni abi bekende man, ja, maar ex-NDP'er, decoloog, brada Cedric van Samson, criticus, is dat wie dat, maar ne consuma in een programma, even maar not baka se taki even maar nou kritiek man, echt kritisch man, en dat boom. Maar die dat programma te doen. Als je er te lezen, maar er te lezen, als je niet naar er te lezen, zou je samen in dat programma samen een regelmatig. De bedoeling mensen, meneer kosisma, meneer beledigsma, meneer heel kritisch naar bepaalde zaken toe. De bedoeling naar op je ei. Voor no go stem moro verkeerd tapu pars, no stem moro tapu pars. En dan maar ze even brokken die. Je wil samen een aantal lezen in dat programma. Samen naar een wallet trama mi op tapu wachtlijst no de. Ik ben vergeet uno, maar soms aan je dringen zodat dat ja bifchara aan je kon en dan. Maar kon tap uno, ja? Maar dat kan ook kon dadelijk. Familie, studenten, jongelui, ouders, verzorgers, leraren, ja docenten. Als korede, een aantal mungba, hij draait full speed. Vooral de ouders, verzorgers van kinderen. If you no gonna score ete, de wacht die de makari voor eerste kwartaal. Bij je want je kan nog corrigeren. Dat abching kies wel voldoende abching abon boom een kerstrapport eerste kwartaal als leidboek af. Ja, no libabchi zomaar dat kan je scoren en spamoro. Nee, je moet stuur abching, je moet begeleid abching. En je dan de ouders de kies scoren. Maar als je let op dat sapje doet, ja, en gedrag enzovoort, je guascoro, je dan saptak Hollands. Allemaal een probleem. Een leraar, ja, een docent, schreef een verstandsraad. No vier chefu, go naar scoren, go takan apching. Is dat weer afgelopen wiki, 2 weken terug, ik ben gaan scoren, als je de beelden dat hebt. Is dat weer terwijl met takan aan je de hele, de beelden dat hebben, we gaan scoren dat na, maar daar scoren na een Efram zeggen dat we bij jouw motivatiesessie als je de beelden drapen. Dus hoe let op dat dipje. En die kinderen, je moet onderschat alert stof, je moet onderschat attent toe. Look naar 3 maanden ook bij november, zak babera. Na december, we gaan in december na ongeveer 2 weken nog maar draaien. En dan na kersttijd, dat eerste kwartaal sluit af. Heb je nog 2 kwartalen hoor, nog 2 kwartalen. Onderschat de tijd niet. De tijd gaat heel hard. Onderschat jezelf niet. Je kan het wel even naar eco of naar bedrijfsrekenen of naar wiskunde of naar natuurkunde, biologie en moeilijk. Zit rustig. Stel vragen in de klas. Probeer die som te maken. Ja? Maak een studierooster, een studieplan, een aanvalsplan van de stof. Dat is belangrijk. Ja?
Voor de rest, we wensen u heel veel succes. Naar Asuka. En we hoop dat vooral de SO-kandidaten. Je moet nemen genoegen naar 6 jaar. Een 7 is, als je 7 hebt gehad, RTSO, sta je ook niet geweldig. Je kiest Agwalok toe. Want je weet niet wat men op het examen gaat vragen. Ja? Dus, if je man kies dat direct. Aboom? En ook de examenkandidaten, middelbare scholieren, we wensen u heel veel succes toe. Zet door. Blokken. Studeren betekent offers brengen, mensen. Studeren betekent offers brengen. Wie is van iedereen gekomen? Je kan je stukken dat die dat strati. Je kan dat scoren dat die op de zwier. Het resultaat zal heel slecht zijn. Aboom, we wensen heel veel succes toe, ouders, verzorgen vooral de pa. Ja, ook wat scoren toe, dat kan je zien. Ja, geef ze het goede voorbeeld. Aboom, heel veel succes toegewenst, ja? Oké. Dan familie. Shit nieuws met jou, omdat zij ik heb gezegd. Afgelopen wiki, ja, dan begin Bravo 17 november Samsa, zaterdag 17 november in Flexmall. Dan mag behalen master in business administration. En dat is nou een vallig boom moment. Omdat Bravo, nou maar zeggen, eigenlijk ik had dat amang nog een scoren, maar door inzet, door motivatie, heb je best napnama baga. Vanaf 2005 die Bravo in de regering, mi power man, omdat mi bij de tap de helft mis toekak bana adek, en mi tegen Bravo tak luku Bravo in gwa scoren. Maar tak jongen luku mi oru bal, mi no mai sab mi probleem, mi tak no Bravo. Ik ben nooit te oud om te leren. Maar tak fout doet mi jammer aantal studieboeken en mi power man en aan. Maar direct maar je tak no mi kan. Ik zei dat, maar begin lezen. En dan shoot moment. Alle die drop-outs. Je ziet de beelden erop, hè. Bravo, teke master, je ziet ook. Terwijl mij takama baien, terwijl naar leden, maar je leest. Je zei ook, naar hardblokken. Maar gunt, je niet tijd wordt getragen, altijd maar ook vriend door die tapie passie. Je zei ook, maar Bravo, teke master, volledig in Engels. Maar presenteert en afstudeert thesis. En dat nou een vallig boos voor een man, zijn eigenlijk Libi scoren vroeg door omstandigheden is op tapse Libikba. Dan man nu presenteert en afstudeert thesis volledig in het Engels. Hey, applaus man. Ja man, bravo. Biggie bravo. Master in Business Administration. Onderzoek van mij bij de van je ontwikkel, van je mijnen goud op een milieuvriendelijke manier in Oost-Palivini gebied. Ja? Dus dat ben je allemaal afstudeert thesis en abe mooi is je van druk drapen toch. Familie? Dan zei ik heb sa. En dit is net als samen bij tegen toch. Lugu zei sa no jugu dena west te fusrana. Met name Nikeri. Na pars story met tegen pars. In berekend dat Chali poten miljoenen in een partij. Die Chali zit dat de mij go verkeerd de maskop Chali. Als je Chali draap een foto. Je mag pura boyfriend refi. DC Jawas hebben de na wanika. De maskop man. Zeg je dan. Emro Mangli. Maar biggie amoro Caribische reis. Poten miljoenen ook in een partij. Berekend dat op de man bonsani. Dan mag je dat de mij go verkeerd. Maar terug. De man pura man. Zeg je dan. Mohamed Rashid Duki, a koning van Nikeri, is dat wie? Ja, maar ik kan het zelf koning van Nikeri. Maar dokter bij de consulaat naar Den Haag. En dat is sabi wat met een aantal lizima. Dat was kopa dokter drapen. Dat met die eerste regering Bouterse. Een dokter komt, vindt we ook een LOGB, Bouterse kopa dokter voor de tweede keer. Mohamed Rashid Duki, koning van Nikeri, kwam mij kan het zelf konami. Beli Lukoja, ik kan zoeken waar ik jas, maar een dokter van de justitie. Chantal Duki. De bezig is zoeken waar ik Olof Potas, maar wat is maar dan jurist, capabele dame, knappe dame. Bouta zijn kar, met kan doen no een Duki drapen. Miskreek je met dat, hè? Met dat. No Luko zei ze. Terwijl Bouta zijn bij de lange termijn bezig aan kroon akonu. En nu de, ben laki uit toch opa. Opa Ramon, ama dongo gwa Nikeri. Nak ala structuur abrap sa de man gewoon drapa maar go set san kong. Is hij dan? En dat jugu de Nikeri ba. Dus nu de man de bezig e poro akron voor akonu da tap Mohamed Rashid Duki en ede. En met tijd tak jugu drapa. Ik roep jullie op mensen.
Dit is nou een werkwijze voor paars. De man is een democratische partij. De man is een dictatoriale partij. De man is dit. U no stem Guy de Mamoro. Mijn Hindustaanse broers en zusters. Mooi zie alle de man met elkaar unu. Is dat dat? Uno stem Guy de Mamoro. No one alle de Hindustaanse jongeren. Want jouw families. Is dat dat? Chanam nom. Uno stem Guy de Mamoro. E mi blaka buba, mi blaka brada nanga sa. Ja, dan was hij Libi in het binnenland. Dan was hij Liba foto. No one man stem Guy de Mamoro. Ook mopo na de man. Ook mopo na de man. Look een partij sa abo boestructuur. Look een partij bij Firis Ref thuis. Een democratische partij. En met Kari kon mi partij minaf abo. Is dat dat? Kona abo. Kostien abo. Fu stop de man die het gaat om het belang van Suriname. Maar als je nou want kona abo. Geen probleem. Tra partij D in de oppositie. Go naar NPS. Go naar VHP. Is dat toch? Go naar PL. Go naar DOE. Is dat toch? Maar not thanks door naar paard. Paard naar vergif in Moesheng. Is dat toch? Deze mannen zijn zo handelen ze. Ik go eigenlijk om een belang. Zijn de aan die keren. Een economisch belang. Je maar liefde voor een pakket. Na foto dat mijn chat pakket komt praten gide blaka man is hij toch zo genaamd je stem gide man na buskodre dat ook na selfs na binnenland is hij toch uno stem gide man mora de maar na verdeel en heers de maar zoek praat de one jawa de maar zoek praat de Hindustani in na binnenland maar zoek chat oneenigheid kon rapen ook toe daarom met buskodre na adita biki akkoord de mataki bondu voor meki wa kofu wa busi konde isabi toch u bondu mek wa kofu ala de maran broer en zuster en de inheemsen. Hoe begin bondru in het binnenland? Het gaat om de grondrechten mensen. Lucas heeft ze dan de inheemse. Amai panjadeng bato. Amai panjadeng. Amai poerman go potmaso isabi toch. Alleen dat de man kan vertellen dat de man vergiet a focus naar a grondrechten samen met zijn kagidema. Amano presteert toch? Bouters heeft niet gepresteerd. Dat mij kon dat aan go poppenhuizen geven. Vijf bij wat chief vakantie voor ongeveer 50 vierkante meter. Een persoon bij die de man naar camera drapen. Die heeft gefaald. En wat shame on you man press. Shame on you. Dan kan ik vlog volk doen. Dat even in de lookboom. Dan moet ik vlog den blakken man 25 november zijn konden. Dan moet ik allemaal tjouwen Ashanti konen voor Gaza kon. Wie is allemaal 10 Ashanti konen kon. Uno stem jaman dis moro. Ama is na maar se verdietig strana. Onder allemaal leiders strana de sofara no de. Uno stem gide man dis moro. Is hij dat? A jugu na ni keri dok bayo shi hey. Met tegi. Samashi. Na bakai de klap o wakata be falek. De mo klap de self da be falek. En fa kono jak fa kono fenta ka hora kono tape ede. Hey. Klap dan askopu o wakara. Klap dan askopu o wakata ni keri era. Hey jongelui. Jongeren uno gona de man dis moro. Isabi? Dat nasa sabe wan tay guno. Motabu, als je decaloog, awo kon decalogisch, amo kon gi sepsa na paars. Isabi toch? Maar met de paars na doen, valk, amas ano kwa so isi paars maar nou ekte paars maar amele. Dat maar je tak de mij go verkeerd, dat maak mopo, dat amai liever kritiek doen en de man loop, maar ik van de man loop me, maar uno loop de man. Omdat uno nasranama, het gaat om het redden van Suriname. Aboom, je staat decaloog. Thank you voor bij Arki en Arka decaloog. Oké, thank you. En goedenavond. En goedendag met Tak Odi, alle de man die sap met Tapakade, Hosselman, Raga John, Tapadek, Dekolo, maar Mina Cedric van Samson. En op uitnodiging voor Edward Belfort, dan met ik nou, ik kom brokan nieuw sang op 10 zo toe, voor verstaan ze zo. Luko, om mijn actie mee, ze zijn naar Kondri. Want de man luko bepaalde bewegingen, en de man actie met taki. Luku a regering de bezig, want to also e bouw, sane gebeur, isabi toch, ino denk tak a kondre toch kan kon boom. Met tak, luku, alas ma ine egi libi, isap tak, if you no verdien moro, you no kan go for it. Isabi, juka lauche be sing wapoko, en de mata pastrati isabi, ino kan ya to vernyang. Isabi, if you no give a vrouw money, a vrouw no kan borgi. Dus, dat gezegd hebbende, dat me hara lijn go moro vara. If a kondre die een situatie pe a kondre no verdien moro money, you no kan do moro sani. Dus isap tak 2 jaar voor sa verkiezing a vorige verkiezing de ma beskop wan bal gigba. De beskop a bal dipi, you sref longo ini. Wat osobe bou, this dati. Kort voor sa verkiezing, de ma tegi you, money de. Usa basan tok, okay.
Die me herinnerde man, uno lafu na erastektor met taki. Die me herinnerde man, taki, ibe tak money de en nu money no de, dat die me axel de pa monde, usabaya jugu di kong, toen de man, harwan tu man kon tegi you, na dape na nga dape a money de. Well, no make no man, chayu gonna low ma woyo, go buy tingi voor eksi. No make no man no kiss you. Omdat de man de beisa nu nga walo project. Wat er pot dape, also e bouw dape, uyere Barbiehuizen of poppenhuizen ook kon, wan belangrijk sande. Sa you, moest horen naar you ede. In afbrief me, go op onderzoek uit voor you schrijven. Akondere verdien moro money, voor man doe de sandisi. Want if you leni, voor je ontwikkeling, aan de ontwikkeling je tja. If you len money, toch? En je doet san in een sociale sfeer, dat want dat je leni voor de sociaal, in payen baka. Ik kan tja ontwikkeling te je bouw op. Te je produceer. En alle de man die ben den aan mijn NDP, saptak NDP, be beloof taki, de man bouw pakka productie aan in een country. De man begeeft aan taki via een landbouw, naar een veeteelt, een voedselschuur, money bouw meki. En wist je naar NDP of niet? A realistisch voorbeeld dat if a country verdient moro money, je man doe moro. Dat is logisch. Maar no man leg je uit in dem traject dat die, of waar de man den aan meer verdiensten die moest komen. Continu de maar skop wan balgi no motak, ja money no de gedaalde wereldmarktprijzen. Maar desondanks, we jere dit doe, dat doe, uitleningen. Van jou paai des aan baka. Dat is de eerste vraag. A tweede vraag na, if you no produceer, van je chara ontwikkeling, dan want ik na tover nyanglik van jukalootje besingen, maar no atron tover Barbiehuis, want de mij tover commit you, no make dem a hoekes, poekes, jukis dislezi. Omdat a staatsschuld, toch? Sa de ma make you pas baka afverkiezing 2015 voor kontegi tak asan precair, denk no sankamsa if asem situatie dis godoro. Meedoen, meedenken, en meebeslissen. De met tak zo of de man sabe die na structuur of die na structuur ete. Je begrijpt sa me bedoel. Maar if you no mag tak moro, if you no mag uit you seref moro, if man is sek finger gi you, dat wan taki. Ano meedenken en meedoen moro. De structuur hoeft me in Nikeri, want je sap tak ala si me move, wal dek, wageningen las me dape. Dan me jere seip say na veldje. En dan me tak no gericht gomit den blakama af min NDP. Want me sap tak, die doa uitspraak tak, na de blakama we op den blakama fo. Walo man begrijp, en dat je alle jugu. Me sabi, want u bigi luku onderling, want usa boom, usa metaki, unom do leku ne begrijp me. Usa boom boom. In Nikeri, asan go om economisch belang. Omdat smashida petak, hoe ma e worden bevoordeeld. En amai kies staatsmiddelen, voor tek wan paimat op staatsmiddelen. Gewoon. En logisch ja. Want prespe economisch belang etel asan to chawan jugu. En de massa bij de infrastructuur, sa boom boom. Dat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo, dat je go in een resort. Wat stel je voor? Stel je voor, 5 jaar, 6 jaar terug, mi bo een resort Noord, Geiersvlei. Dan mi go dan mi no melde Gili. Weilen, Tersiele nu. Dan ik go in een resort en no melde Gili. Wel, fuma usab boom, usab op sa. Dat want dat, asansan ik gebeur nu de, pe we jere tak, wa ondervoorster het dora en aan mij kon vergader na wat toesma dat we gewoon in onder onsje. Jullie van de NDP weten bliksems goed dat anegoso. Dat anoa zuivere koffie. Zij ik met tak de sandisi. Omdat u moest voorkomen voor mek den fout die u mek in a verleden. En dan meere mij tegen me, ja maar Yusref bedape, misref bedape ja. En misap ala desna sa de man be tak toen sa de man bodu. En inom oordeel was man asas mij taki. Im oordeel was man asas mij doe. Luku sa de man doe in de afgelopen periode. Voetbalwerkstellig de sansa werkelijk de man tak de man botja. Nooit het is er na een deal na een somme verdeeldheid lik zou opnieuw. En we schaffen verdeeldheid naar alle zee. In alle lagen. In alle groep. En dat nooit nog kan bungi akonder. Plus, a her productie sa de man geef aan tak de man botja. En daarom ik me leg aan nadruk den tapu. Omdat me shit op Facebook bonfuru, man die gers me, et de verdedige partij, fetti, en mekrigeri. Wat eenvoudig vraag me stel. Sana you belang? Nee, serieus, sana you belang? Want laatst me want to ex-NDP'ers, met die want to NDP'ers bij de bij, maar en
voor de duidelijkheid, mina nga no man atroberen. We tak gewoon, dus dat we jatori. Dan stellen we af de vraag met tak kaart 3. Kaart 3 blakka mangimi. Sa if a regering nos domoro, de mota ab money. Tanga nu de man pikimi. Omdat a groep dat die binnen NDP, de man sap takatru. De man sabi, de man op economisch belang. En mi et tak na je voor begrijp asan dat die. A enige vast van you kantje ontwikkeling, na if you op een deel voor a economisch kuku. En dat je go begif kisa kuku, maar you op een deel zei je tot ontwikkeling. Daarom mi lobeng, te mi e volg aan nieuws dat me shitak abob de bezig in een binnenland naar landbouwprojecten. Daarom mi lobeng te mi shitak VHP de bezig, ik go in een binnenland, ik buy producten. Dan tak, dus maar het deel voor a economisch proces. Zo you kan je verandering. Maar te mai cha embre nga agutere gi fare sot sandat ning. No ontwikkeling ne kong. En if you look up boom, ide man go ani keri, de man go nga paket nga embre nga agutere saide. Sam sa des mane pene nga agu? No. De ma sap takabal dat no lai dape. Dat de mai koskopa bal pe de malek mina nga yu etang. En daarom mek mi etak rechtstreeks commit you. Daarom ik me waardering te Edward Belfort etak rechtstreeks commit you saide. Omdat if uno man tak na ngo schreef fu begreep say go fout. Uno ma losa probleem op. If wasan delek wan probleem, uno wa shi asan dat lek wan probleem. Lek we tan suku trama lek a probleem na ajuka na Hindustani na Japanese na adis na adati. No. A probleem na a blaka groep moest de wan deel voor a economisch proces. If de man kona you in a resort, de man kona you in a district, no luku soort pakket de man chakong. Soort ontwikkelingskansen de. Want de man go kies wan tu man da pakoroni. Tak de man start aan een project, die zo kom, dat ook kom. Tanga no me actie de man da PN. De man koroni sa boom mutak misap alles aan zijn gebeur da pakoroni. Mina man va dek misap pati zijn gebeur. En alle de projecten dat bij de eventjes wat winti wai, bakar het alles aan sakabaka. Ubere tak ai komen du sun kronto bombo prani. We wakti ding. Ubere aloe vera. We wakti. Dus you abamoro machtig. Amoro machtig zijn die nu anu. Dat na you emeka besluit. Komen de verkiezing. No tegen me in ego stem. Boy, dat kom in ego stem. No. If you no go stem, you kiezen ervoor voor make de man is dombaka. En mi no kof tegen ti de gisuma in stem. Maar je gebruik je kring verstaan. Bari de neer alasan. En dan make no man tegen tak alternatief no de. Want fos a regering dis bede, want a regering best dong batok. En you zelf kan go na tok. Sa a situatie bede tok. Sa a koers bende toch. Alle de saantje kan go na. En a verdeel en heerspolitiek na a beste middel sa NDP gebruik tenanganu. En you die de in a veld is shiseip sa. Dan mek de man kies you moro. No de man scapegoat lik van de man bokaring. Fu you edo a hebiro ko in a veld. Erigeert op Facebook en verdedigen partij. Terwijl you nap no an belang. Want meneer shi Chris fu kon beet op Facebook. Meneer shi chotelal op Facebook. Maar you wel dat op Facebook. Erigeri en verdedig. Fu sang you en verdedig. Daarom met tantak na you. Voor je gebruik je verstand. Voor saptak, if you know dit deel voor een economisch proces, je no kan tak over groei. If de man produceert moro voor op een bruto nationaal product, kan dit nou moeilijk worden, no na gewoon een inkomsten van konden. Na money say kon. If you no make more money, you no kan buy one san give vrouw. Ja toch logisch toch? If you no verdien more, you no man do one san bij. Maar if a kondre no verdien, vader mij luku you in your eye. Hoe tegen you tak ja a kondre go vooruit. De mij pot watra gisma. Goeie zaak. Maar zei de met nou verslaggever. En stelde me een vraag. Hoeveel heeft het gekost? Omdat alles aan op een kostenplaatje. Dan met nou als man kiezen naar een emotie. Tak. Ja, het regering no be wani. No. Ano alles aan iemand doen. A expressie met takwansan. Attacken op wahi niveau. Amantak if you denki. That the sky is the limit. You're living in an illusion. We brokengi. Deke Willem sing. Dat wil zeggen. Dat if you denk, yo man buy alasan nanga, do alasan in a libi, zonder voor you up money en luku you money, sa you abi, toch, yo nak panya in a economie. En last, asan dat bravo halan ba. Tak, if je verdien, dusum, ino magi 3 dusum uit. En ano tum si moeilijk economie. Nou asan sa Yusref e begreep. Omdat hem lukken naar you egi libi. Luku you egi libi if you verdien moro, if you man do moro. Dat you sa begreep tak, de man no kan draaien wan kondre. En tegen you tak, de man do moro, terwijl a kondre no verdien moro. Luku, de man tapa strati. De man tapa dek. De hosselman. De busman. Yusref kan doen onderzoek naar Yusrefi. If je alleen 10,
Ome loodje berei in 2008. Ome loodje rei no. Yusref Sabi, min aftegi. If je rei PL, min aftegi. Ome loodje berei 2008, nanga ome loodje rei no. If je no rei moro lood, you know, kate me make moro money. You know, kate me akondere e draai. Dus, die Yusrefi, in meka huiswerk. No mek no man, cha you gonna low man woyo, go buy tingi voor uw exie. Dus, mo horen chatu, en mi hoop dat je utan focus, en tan tek a positief boskopu. Mine seni go fet man, me seni fu den godoro. Me taki grantangi. Die koers ga ik naar beneden krijgen. Echt hoor? Believe me. Maar ja. Na so me pinas para la mi senches kama kandra. Alibi jako tranga mi sref no sap safe sanga srana. A pita dis ne brei, ma bi poten gwa wasei. A tori dis mim ki puur, no a faya man ko hey. Mi no man vet mi draai, a be gezellig no a konsai. Roko mange trof voer, maar zo men niet rover in je ai. Manga snees en vast dagelijks, omu a prijs bakka, omu e bar verhoging. Prestak de prijs osaka, mi pata leese gwa faya. Ai talma bif nya aya, papa meti no de, nanga tranga we tron rasta. Mi eis kasla yanga soft batra, ma des banga so atra. If watra bungis chin fasan dat nooit me go adatra. Te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana, te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana, te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana, te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana. Zoveel beloftes aan het volk, maar we krijgen niets. Integendeel worden we onderdrukt. Buitenland is een rijke piets. Suriname is zo aardrijk, ja, maar we bereiken niets. We worden nog steeds als slaven gezien, dus ja, we blijven niets. Protestactie na zomaar, comedie, politiek is vies. Scoot en weer masker, intimidatie, ik zie je, maar je ziet me niet. En if de baard huis, des mij Fries, Bram, 1 en 1 is 3, waktie. Huisden, Friese, Bram, 1 en 1 is 3. Code, Fernandes maakt de straat, Boro via Bakako. Translatie, bolletje, Shwari, uitgang, mi plakako. Dat betekent Jolanda, Roque, Wassenaar, Kringvos, Dasako. Wakti, Jolanda, Wassenaar, Asago, te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana, te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana, te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana, te kontranga, te kontranga, te kontranga. Misref no sap saip sanga strana. Mi papi kidren want te furei wan Rolls Royce. In plaats mi stond jij wan lantibus. Tussen Roy en a Choice. Wo yo ma beef shopper. Mi no ma shoppen na Choy. Mi liep in a lek examen. Hij bepaalt op multiple choice. Is het A, op zoek gaan voor een spoedbaan? Of B, hustle, hele dag op de hoek staan? C, tromvoer maar en hoop dat het goed gaat? Of D, geen fansen, zo blijven en hongerig doodgaan? Oppo kondre man, kopo opa kondre baka. Bondru anuka makandra, sweet kondre esaka. Wa morgen gezegend kondre note, leka kondre sranang. Meka situatie na kondre veranderen, no zo het Venezuela. Ik wens u hiermee een slapeloze nacht toe. Dank u wel.